De ademhaling van de vogel. Deze ochtend zag Sam een kleine mus die voor de eerste keer het nest uitvloog. Hij kreeg zin om zelf te kunnen vliegen. Bij gebrek aan vleugels doet hij deze ademhalingsoefening die moed geeft. Zet jullie in kleermakerszit of op je knieën op de grond of op een kussen. Je handen liggen op je bovenbenen. Zitten jullie goed? Dan beginnen we. Ik ontspan mijn schouders, mijn armen en mijn handen. Ik adem diep in. Daarna laat ik de lucht uit mijn longen lopen met een diepe zucht. Ik adem weer in. Ik voel de plaats die de lucht inneemt in mijn borstkas en in mijn buik. En daarna adem ik de lucht weer uit. Ik concentreer me nu op mijn ademhaling zonder die te willen veranderen. De lucht komt naar binnen en gaat zachtjes naar buiten. Een beetje fris wanneer ik inadem en warmer wanneer ik uitadem. Ik plooi mijn handen in elkaar alsof ik aan het bidden ben en ik plaats mijn gekruiste handen achter mijn nek, zodat mijn handen steun geven aan mijn hoofd. Wanneer ik uitadem, maak ik mijn rug helemaal bol. Ik trek mijn buik naar binnen en ik plooi naar voren. Mijn armen duwen mijn hoofd zachtjes naar voren. Wanneer ik daarna inadem via mijn neus, word ik weer naar boven getrokken. Ik kom recht, trek mijn ellebogen naar achter en hou mijn rug recht. Je ruggengraat vindt automatisch terug zijn plaats. Ik word groter en groter. Daarna adem ik uit. Ik maak mijn rug bol en ik kom weer naar voren. Ik adem in en ik kom weer naar boven met de rechte rug en gestrekte ellebogen. Ik adem uit en kom naar voren met ontspannen ellebogen. En ik adem in en trek me weer recht. Nog een laatste keer ontspan ik mijn ellebogen, bol ik mijn rug en ga ik naar voren. En wanneer ik nu inadem, open ik mijn armen als vleugels. Ik begin te vliegen en ik glimlach. In deze positie adem ik zachtjes door de neus met mijn armen open. Ik laat mijn armen zakken, leg ze op mijn knieën en ik sluit mijn ogen. Hoe voel ik me? Ik ben me bewust van alles. Mijn zintuigen staan open. Ik heb zin om van alles te gaan ontdekken. Ik ben klaar om alles te horen. En ik bedank mezelf.